Net eindeloos lang wacht je bij de kassa, geen lege schappen of vuurt je om dat laatste stukje vlees. De supermarkten in onze provincie had de laatste dag van Christ net heel druk aan. Vanzelfs binnen je het wel Christ in kepen dienen, maar om de Christdagen in en na het weekend binnen gaan mensen tijd genoeg gaan om flink in te slaan. Joet gaat lekker terug, maar wat volledig in de macht. En dat komt ook omdat de mensen net zo stuur binnen natuurlijk. Het is een hele week. Hè? Als er een dag tussenuit valt, dan zijn de mensen altijd wat vorm van paniek, zeg ik altijd maar. Van hoe zullen we het doen, hoe zullen we het redden? Ken dit, ken dat. Maar ja, dit is eigenlijk van maandag tot de machineur. En de meesten gaan we alle kansen om te winkelen. Dus geen paniek. Supermarkten gaan wel goed verdienen onder de Christ. En verzaren gaan minder mensen uit eten door de crisis en daar profiteren de winkeliers weer van. Daar is het woltje nu dat consumenten de prijzen goed in de gaten houden. Je bent wel een beetje kritischer naar het inkijken. Het is wel een beetje simpeler. We hebben alles wel heel spectaculair aan het koken geweest, maar dat is net niet zo. Mensen kiezen toch voor het gewone speelwoord, zeg maar. En dan is de laad ook heel gewoon. Gourmet is nog redelijk, maar we hebben hier nog een verkocht helpen de wild. Nou, de wild is op het moment vrij duur, dus dat zakken nou op het moment dan ook wat voor. Ja. Nevens winkeliers wie het vooral juist druk, maar jonget wie het wil te dwaan. Voor de mensen die het wend binnen om op het allerlaatste moment nog boodschappen te dwaan, wie het joet dan ik een stressvrije dag. Ik het laatste moment nog even? Ja, dat ook altijd trouwens. Ja, maar, ja. En alles wie er nog? Ja, alles weer erna. Klaar. Ja, ik ben wel tevreden de meest. Je bent er let bij. Waarom? Het kent dan wel, morgen is pas Christ. Je hebt alles voor wat je aan moest. Ja, maar je? Ja.